Vandaag in Wegmisbruikers beschikt deze motorrijder niet over de vereiste papieren. U heeft geen motorrijbewijs, meneer. U heeft geen motorrijbewijs. U heeft alleen maar een B-rijbewijs voor een auto en niet voor een motor. Controleert de politie Drenthe intensief tijdens de TT in Assen. Hé, hey, ik ben er goed te doen aan de Pietrosbaan. Hey. Waar gaat er het heen? Het centrum zeker? Ja. Lekker feesten? En slaat deze motorrijder op de vlucht voor de politie. Gaat hij de vlucht? Blauw aanzetten. Ja, links vrij. Lekker bezig, niet? Ja, je mag het allemaal zeggen. Het is allemaal goed. Als je je BMW uitleent aan een goede vriend, dan ga je ervan uit dat hij zorgvuldig met je auto omspringt en hem weer heelhuids terugbezorgt. Voor deze bestuurder is het echter aanleiding om de 6 cilinders onder de motorkap flink te laten brullen en met 200 km per uur richting de Belgische grens te scheuren. Maar net voor de finish wordt hij gevloerd door de Brabantse surveillanten, zoals ze zien bij Eersel op de Rijksweg A67. Surveillante Jos en Johan hebben een snelle BMW-rijder in het vizier. Nee, die loopt op. Nou, loopt die uit. En niet te zuinig ook, want de snelheidsmeter loopt richting de 180 km per uur. Ik verwacht dat hij eraf zal gaan. Dan loopt hij vast dus. De trajectmeting loopt ondertussen door en die komt uit op een gemiddelde snelheid van 172. En dan rijden we de werkzaamheden binnen waar een maximumsnelheid geldt van 70 km per uur. Johan start een tweede trajectmeting. De meting loopt. En ook hier houdt de bestuurder zich weer niet aan de limiet en overschrijdt hij de wegbeleiding. Hij blijft dan proberen bij het einde 70 af te dekken. Maar nog voor het bord einde 70 in zicht is, voert de bestuurder zijn snelheid alweer op. De derde meting komt uit op 25. En nu? Jumpen. Bij de bestuurder gaan nu alle remmen los en hij scheurt met hoge snelheid richting de Belgische grens. Kan niet aardig. 97 gemiddeld, Jos. Kom maar even blauw op. Nou, in ieder geval voor de benzinepomp aan de kant. De surveillanten geven de man een volgteken om hem voor de grens tot stoppen te dwingen. Dan zitten we daar een keer in België te klooien over. Hey, goedenavond, meneer. Ja. Johan Hollanders, verkeerspolitie. Mag ik van u het rijbewijs even inzien? Ik niet bij. Legitimatiebewijs bij dan? Nee, dat is mijn auto. Ja, maar dat heeft niks te maken met uw legitimatiebewijs of met uw rijbewijs. Nee, sorry, maar ik heb iemand naar Songbrak net en zodoende. Waar ligt uw rijbewijs? In België. In België. U bent, u heeft de Belgische nationaliteit? Ja. Oké. Het is van Vosloo. Ja. Is er iemand die uw rijbewijs hier kan komen brengen? Want uw rijbewijs wordt namelijk ingevorderd. Op grond van de snelheid. Dus daar zal uw rijbewijs toch hier moeten zien te komen. Ja, de telefoon is het minste probleem, want daar kunnen we nog wel zien te regelen. Ja, doe even rechts voor in plaatsnemen. Ja. Mijn collega in elk geval het een en ander met beelden laten zien. Meneer wil ook even bellen, Jos. Tot vandaag. Graag. De man belt met de thuisfront. Ja, met mij. Ik ben mijn rijbewijs kwijt, dus ik moet opgehaald worden. En mijn rijbewijs moet hier naartoe komen, naar de tankstation in, over de grens, zeg maar. Dus dit is onze werkelijk gereden snelheid. U? Ja, de snelheid waarmee wij rijden. Ik kom direct bij die wegwerkzaamheden. Ja, ik weet het, ik heb nog naar jullie gekeken. Ik denk, ja, maar dat ja, is code. Ik denk, ja. Zelf snap wat ik bedoel? Nee. Nee, ik zag nog die wagen achter mij. Want ik ben over doorgestrokken streep gegaan. Ik weet precies wat gedaan. Ik ben doorgestrokken streep gegaan. Ik weet precies de inrichting van de weg is dan ook anders. Hè? Ja, dit is een oude snelweg. Dat is een rechte weg, een vluchtstrook langs. Daar zijn ze met wegwerkzaamheden bezig. Die rijstroken zijn smaller. De linker rijstrook is veel smaller. Het klopt, hè? Kun je precies wat ik gedaan heb. Hier staan die 70 borden. Ja. Hier gaan we de meting starten. Maar dat is precies. Daar gaat je op een gegeven moment naar rechts. Inderdaad, over die doorgetrokken streep. Oké, precies. En dan komen we direct uit op een gemiddelde van 125. Dus nog 55 kilometer overschrijding. Maar dan gaat hij pas gas geven. Dan zie ik u gewoon in één keer vertrekken. Dan starten we op nieuwe meting. Ja, ik heb het klopt. Dat is de snelheid waarbij ik direct bij je moet komen. En dan komen we uit op 197 gemiddeld. Ja, dat is wel te hard.
Heeft u nog een reden waarom dat u... Ja, maar reden hoeft was... u trouwens geen antwoord op te geven. Sorry? Nee, ja, nee, ik kan wel antwoord geven, maar geen probleem. Zeg het eens. Ik kom dus vanuit België naar Nederland. Ik ben naar het Eindhoven in de zon. Ik moet een schoondochter brengen. Schoonzus, sorry. En ik denk, ik ga lekker vlug naar huis, want het is zondag. En ik ga lekker slapen. Heeft u over de beelden nog vragen? Wat bedoelt u? Of u? Nee. Of het duidelijk is? Ik weet wat er aan is, ik weet wat ik gedaan heb. Mooi, dan kunnen we overgaan tot het afhandelen van de formaliteiten, want het rijbewijs is inmiddels ter plaatse. Deze in elk geval voor u. Ja. Wat ik u zojuist al verteld heb, is het ontvangstbewijs van uw ingevorderd rijbewijs. Rijbewijs wordt opgestuurd naar de officier van justitie in Utrecht. Ja. En die moet binnen 10 werkbare dagen een beslissing maken omtrent uw rijbewijs. Ja. Houdt in dat u binnen Nederland in elk geval de eerste werkdagen, totdat u reactie heeft gekregen van de officier, niet mag rijden. En daarmee is het voor deze Belg einde oefening. Hij mag de rit op de bijrijdersstoel voortzetten en de officier van justitie zal verder over zijn lot beschikken. Van Brabant gaan we naar de regio Gelderland-Midden bij Barneveld op de N805. Surveillante Marcel en Erwin zien een golfrijder die geen gas terugneemt bij de naderende verkeerslichten. Oranje. En dit was donker oranje. Dit is rood. Zeker 10 meter over. Stap voor, rechts vrij. Dag heer, goedemiddag. Ik moet even aan de veilige kant staan. Dag, Esselijk is mijn naam. Politie Gelderland-Midden, videosurveillance. Het verkeerslicht. Ik ging net rood, hè? Ja, inderdaad. Ja, te snel. U mag het toch zelf even terugkomen bekijken. Ik moet toch even het een en ander noteren. Ik heb het gezien, hoor. Het is goed. Oké. Okay. U hoeft daar natuurlijk geen antwoord op te geven, maar waarom rijdt u door het rode licht? Het was te snel. Hoe bedoelt u dat? Daarom zeg ik, kom even kijken. Ja. Moet toch even wat noteren. Nou ja, goed, dit is altijd een perfect middel natuurlijk om mensen te confronteren met wat ze op de weg even doen. En geeft mijn collega toch even de gelegenheid om ook even de notities te maken die nodig zijn. Goh, ja, oranje. Yes. Kijk, daar was ik al net te snel. Ja. Ik zat nog te twijfelen, zal ik nog afremmen of niet? Ja. Ja, die twijfel die hoort hier al te zijn, hè? Ja, ik was toch te laat. Oranje. Ja. Dat red je niet meer. Nee. Sowieso is ook de bedoeling dat je oranje begint aanstalten te maken om te stoppen. Ja, nee, dat heb ik gewoon een verkeerde inschatting gemaakt. Is dat iemand klaar? Die kan zo naar links komen als die hard optrekt. Klopt. Dan krijg je daar toch een conflict. Van rechts heb je geen zicht. Ja. Het printje. Ja. De keuring is €160 plus €6 administratiekosten. Komt een week of 3 nachts. Schiertje bij je thuis. Uw rijbewijs ook weer terug. Ja. Ja, hartelijk dank voor de medewerking. Ja, het is niet anders. Oké, tot ziens. Tot ziens. Deze kwestie is afgedaan. Of toch niet, want de accu van de Golf is kennelijk overleden. Goedemiddag, ik hoop dat de collega's misschien even kunnen komen met een paar startkabels. Voor iemand die we net hebben staande gehouden. En die staat niet meer. Vlak bij bureau Barneveld, richting de snelweg omhoog. De startkabels liggen klaar. Ja. Maar hij zegt van alleen klik, dat is de startmotor. Ja. Even een paar keer in de versnelling zetten, even een paar keer heen en weer houden. Dan doet hij het misschien weer. Even op laten komen. Ja, nou even een keer weer proberen. Nog niks, hè? Dan haal ik even die kabels op. Je zal het toch meemaken. Eerst een bekeuring voor het rode licht en vervolgens met pech langs de weg. Maar met behulp van de startkabels weten de agenten de motor weer aan de praat te krijgen en kan de bestuurder gelukkig weer verder. Succes ermee. Ja, bedankt. De bekeuring voor het rode verkeerslicht bedraagt €160, maar dat boetebedrag is inmiddels verhoogd naar 180. Van Gelderland dalen we af naar de regio Brabant Zuidoost in Eindhoven op de Noord-Brabantlaan. Surveillante Jos en Johan zien een bromfietser rijden die helaas geen valhelm draagt. Nou, ik niet aan, hoor. De brommerrijder is een tunneltje ingeschoten, maar de surveillanten krijgen hem snel weer in zicht. Johan spreekt de bestuurder aan op zijn ontbrekende hoofddeksel. Dag meneer, politie. Mag ik van u even het rijbewijs inzien? Heb ik niet bij. En de papieren van de bromfiets? Heb ik ook niet bij, die liggen allemaal in Vught. In Vught? Ja. Een benaderd stukje uit uw richting, of niet? Ja, nee, daar woon ik. Ik heb mijn kinderen vandaag gehad. Oké. U krijgt in elk geval een verbaal voor het... Ja, zonder helm. Zonder helm te rijden. Daar krijgt u in elk geval een verbaal voor. Ja, oké. Jouw kentekenplaat is ook niet echt op een verantwoorde manier vastgezet, hè? Maar hij is wel van jou, zei je, hè? Ja, hij van mij natuurlijk. Mijn collega vraagt daar vanaf of je in bezit bent van een rijbewijs voor de bromfiets. Ja, maar die moet ik nog ophalen. In Den Bosch. Maar je hebt wel terug. Dat jouw collega de vorige keer ook tegen mij verteld. Die heb je terug, maar die moet je nog gewoon ophalen? Ja, die moet ik ophalen in Den Bosch. Maar houdt het in dat je rouw eens een keer kwijt bent geweest of zo? Ja, ik De bromfiets is wel verzekerd? Ja, 3 weken geleden laten doen. Ik had een brief gekregen van de RDW, want ik wou er eigenlijk niet op rijden. Dat het hier helemaal gemak zou zijn.
Maar ja, dan kreeg ik toch een brief van binnen. Ja. En 3 weken geleden heb ik hem verzekerd. Hoe lang heb je hem op naam staan? Nou, denk ik 2 maanden, 2,5. Ja. 14 februari en hij blijkt nog steeds niet verzekerd te zijn. Tot op de dag van vandaag. Ja, die andere zei ook van ja, ik weet niet, want toen had ik hem net een week verzekerd. Zeg ik ook, ja, ongeveer een week. En toen zei hij ook van ja, misschien is dat nog niet geregistreerd of zo. Nou, ik ga je dadelijk in elk geval een artikel 34 WAM meegeven. Dat houdt in dat je 14 dagen de tijd hebt om aan te tonen dat jouw bromfiets wel verzekerd is. En op dit moment. Ja, kan dat in vecht worden of niet? Nee, dat kan hier. Oké. Ja, als ik volgende week kinderen heb, dan zal ik papieren meenemen. Wat mag ik van jouw verklaring noteren om het niet dragen van de helm? Ja, mooi weer. Heb je wel een helm bij? Ja, bij mijn ex ligt erin. Ja. Mag je nou in elk geval even lopen naar je ex? Ja, ja, dat zit bij de zand, dus dat ben ik zo aan. Nou, voor je kenteken, daar krijg je gewoon een waarschuwing voor, ja. Want die moet deugdelijk bevestigd zijn. Oké. Okay. En ik geef jou daar ook de formulier mee. Ja. Nou, het in dat je binnen 14 dagen eventjes bij het politiebureau moet komen. Ja. Aantonen dat hij vandaag verzekerd is. Gewoon een week zomaar kan. Ja. Is dat niet het geval, dan krijg je daar alsnog een bekeuring voor. Artikel 34 WAM. Ja. Dan moet je bij je verzekeringsmaatschappij aanvragen. Okay. Op het moment dat jij vandaag verzekerd bent, zijn ze verplicht om jou dat formulier binnen 14 dagen te geven. Dat zal best wel in de e-mailbox staan. En dan moet jij vervolgens overhandigen aan mij. Goed. Een groene kaart is niet voldoende. Je moet echt een artikel 34 WAM hebben. 34 WAM, oké. Okay. Ja? Ja, neem ik mee. Mag je nou verder gaan lopen? Dan wens ik jou een fijne avond. Dank je wel. Deze bestuurder krijgt 2 weken de tijd om aan te tonen dat zijn bromfiets is verzekerd. De bekeuring voor de ontbrekende helm bedraagt €70. Straks beschikt deze motorrijder niet over de vereiste papieren. U heeft geen motorrijbewijs, meneer. U heeft geen motorrijbewijs. U heeft alleen maar een B-rijbewijs voor een auto en niet voor een motor. Controleert de politie Drenthe intensief tijdens de TT in Assen. Hey, ik wil er goed te doen aan, heb je trouwens man? Hey! Waar gaat de red heen? Het centrum zeker? Ja. Lekker feesten? Als je een vrachtje wil vervoeren, maar je auto heeft geen vaste trekhaak, dan is een demontabel exemplaar een goed alternatief. Waar je alleen wel op moet letten, is dat de constructie niet het zicht op je kenteken ontneemt, want dan riskeer je een fikse boete. Deze dame is vergeten om haar trekhaak los te koppelen en dan vind je vanzelf de Gelderse surveillant op je pad, zoals ze ziet in Arnhem op de burgemeester Matsersingel. Surveillanten Peter en Marcel komen een Ford Fiesta tegen waar het een en ander aan mankeert. Een trekhaak voor de kentekenplaat, waardoor die niet goed leesbaar is. Is dat een demontabel? Ja, dat is een demontabel. En gelukkig maar, want anders had deze dame een nog veel groter probleem. Goedemiddag. Maar je moet niet schrikken van ons, hoor. Ja, ik denk nee, valt allemaal wel mee. Peter Metselaar van de videosurveillance Gelderland Midden. Hallo. Heb je rijbewijs bij je? Ja. Nou, ik zal even uit, hoor. Mijn hele been. Ja, dat mag. Hier. Nou, dan kun je beter blijven zitten. Maar. Ja. Ik denk politie. Oeh. Ik zijn helemaal te trillen. Dank je wel. De autopapier ook hebben. Oh, hij is nog heel vers, of niet? Ja, ja. Ik heb hem 2011. Net ja. Hey, feit waarom we je aan de kant zetten. Kom eens mee. Kijk naar je kentekenplaat. Oh, je kan hem natuurlijk niet zien. Nee. Daar heb ik helemaal niet over nagedacht. Die ene letter, ja, jij weet wat het is. Ja. Ja. Maar voor de andere is het niet leesbaar. Nee, inderdaad. Heel stom. Dat is een overtreding, maar je hebt een demontabele trekhaak. Ja, dus ik kan hem gewoon afhalen. Als je hem er nu afvalt, scheelt het je bekeuring. Nou, heel graag. Als je weet het wel. Weet jij dat niet? Ik heb mijn vriendje naar de IKEA gereden en heb ik een boedelbak gehuurd. Ja. En daar heb ik aan iemand gevraagd of ze maar op willen zetten. En het is een kliksysteem. Dat ik dacht echt, wat doe ik nou verkeerd dan? Wat is er al aan de hand? Dan eens kijken of het in mijn gebruiksaanwijzing staat. Ja, dat zou makkelijk wijzen. Hallo. Oh, wacht even hoor. Ik ben nu iets verder. Jop. Ja. Nou, super. Sorry. Dat scheelt je een hoop geld. Ja, ik ben nu heel erg dankbaar. Ja, dat is altijd zonde. Oh, super. Ja? Yes. Oh.
Vergeet de volgende keer niet weer. Nee, zeker niet. Ja? Hey, fijne dag nog. Oké, hetzelfde. Jo, hoi. Deze dame komt eraf met een waarschuwing en dat scheelt haar al met al een bekeuring van 100 euro. We gaan terug naar de regio Brabant Zuidoost in Eindhoven op de Noord-Brabantlaan. Surveillanten Jos en Johan zitten achter de bestuurder van een Yamaha Fazer met Belgisch kenteken. Het lijkt erop dat de man zijn kinbandje los heeft zitten en hij draagt überhaupt geen beschermende kleding. De agenten besluiten de motorrijder te volgen om te kijken wat hij allemaal in petto heeft. Maar moet hij eens rechtsaf? Tja, met dit geslinger blijft het gissen, want de man slaat uiteindelijk linksaf en heeft zijn bestemming kennelijk bereikt. Lekker maar gaan. Eens kijken of je kinbandje los doet. En dat kinbandje blijkt al met al toch goed bevestigd. Desondanks spreekt Jos de bestuurder aan. Dit is Brabant Zuidoost. Hoi. Hoi. Ik had geen kentingwijs nu gezien. Met cameraploegje nog even. Ja. Die zijn gewoon aan filmen, dus die doen gewoon zijn werk. Ja, dat weet ik ook. Ja, die staan gewoon aan de openbare weg, dus. Ja. Dus wij doen even zaken. Dat is het probleem. Ik wil graag even trein kettingwijs. Heeft hij niet bij? Heeft hij niet bij? Nee. Oké, dat is vervelend. Ja, en deze wel, ja. Heeft een identiteitsbewijs bij? Ja. Mag ik dat even zien? Tuurlijk. Alsjeblieft. Oké. Okay. En u bent wel in het bezit van een rijbewijs? Ja, ja, ja. U valt op? Nogal met. Met korte mouwen? Ja. Om zo te rijden. Zonder handschoenen? Ja, helemaal geen beschermende kleding? Ik heb ze wel bij. Ik heb ook kleding gewoon, maar ik heb ze niet bij. Het is een beetje warm. Ik denk een kroontje loopt naar rijden. Dus. En heeft u die kleding hierbij? Nee, ik heb ze thuis. Oh, dat wou ik zeggen. U zegt van ik heb ze bij. Maar... Nee, nee, ik heb ze wel. Dat bedoel ik. Maar hoe vinden we dat nou zelf? Ja, het is warm, het is hier geen verkeer, dus ik denk een beetje rondrijden. Ik ga eens even informeren of u in bezit bent van een rijbewijs. Ja. Ja, momentje. Er was ons nog iets opgevallen, meneer. Ja. Dat was uw knipperlicht. Ja. Ja, u gaat bij de McDonald's. Ja. Dan gaat u rechtsaf, heeft u knipperlicht aanstaan en er staat hier nog steeds naar rechts aan. Terwijl we toch een aantal keren linksaf zijn gegaan. Ja, ik heb het niet gezien, niet opgelegd. 741. Hierin getikt en hij komt hier gewoon uit het Nederlands rijbewijs in de categorie B van Bravo. Oké, en geen Alfa? Negatief ook. Nou, dat is niet zo mooi voor hem. Dankjewel. U heeft geen motorrijbewijs, meneer. Is dat? U heeft geen motorrijbewijs. Omdat hij geen motorrijbewijs heeft. Hij heeft maar een B-rijbewijs voor een auto en niet voor een motor. Ik heb toch echt een rijbewijs gehad in België. Rijbewijs gehad in België? Ja, nee, u heeft gehaald? Ja. Nee, dat kan niet, want u bent in bezit van een Nederlands rijbewijs. Ik heb hem thuis, dus... Oké. Volgens onze gegevens heeft u hem niet, nee. Dus u krijgt een bekeuring voor. Mm-hmm. En als u het daar niet mee eens bent, dan zult u terzijdertijd bij de officier van justitie ten rade moeten. Zal ik een klacht indienen? Ja hoor, dat is geen enkel probleem. En waar krijg ik een boete voor? Voor het rijden zonder rijbewijs. Oh? Ja, dat vind ik raar. U bent hoofdverbaasd? Ja. Ik vind het raar. Je kunt mij hooguit een boete geven voor... wat is het? Zonder mouw rijden? Of is dat er geen boete voor? Daar bestaat geen boete voor. Hè? Daar bestaat geen boete voor. Precies, nou. Je hoeft geen verklaring af te leggen. Je mag een antwoord geven. Mm-hmm. Waarom je rijdt zonder het motorrijbewijs? Nee, dat geeft het niet. Geen verklaring? Dat is raar. Ik kan het morgen komen laten zien als u wilt. Wat wilt u morgen komen laten zien? Een rijbewijs. Of een andere keer, of klachten indienen. Of... Ja, wat u wilt. Als u zegt van ik kom het morgen laten zien. Ja, u bent welkom. Ja, dankjewel. Mag straks ook even uw namen zijn? Dan weet ik moet zelf of dat. Ja, natuurlijk. Mag u. Keuring voor het rijden zonder rijbewijs met een motorfiets. Uh-huh. Ik kan geen boetebedrag invullen. De officier van justitie bepaalt de hoogte van het boetebedrag. Die krijgt u van mij mee. Ja, dus u weet het niet. Ik heb geen idee hoe hoog de boetebedrag is. Krijg je thuis gestuurd? Krijgt u thuis gestuurd. Oké. Okay. Hoe gaat u thuis komen? Met de auto van meneer. Oké. Okay. Ja. Ja. Niet meer zelf rijden? Nee, ik zet hem in de garage. Okay. Yes. Heeft u nog vragen? Ik ben er klaar. Akkoord, fijne dag verder. Het is praktisch onmogelijk dat deze man zowel over een Belgisch als een Nederlands rijbewijs beschikt. En de officier van justitie zal verder over deze zaak beslissen.
Koos, de motorrijder die we net zagen, zat lekker met een spijkerbroek en een t-shirt op die motor. Nou kan ik me voorstellen dat het wel lekker fris is, maar verre van veilig. Ja, dat is het zeker. Als je een aanrijding maakt of je komt in onzachte aanraking met het asfalt en je komt uiteindelijk in het brandwondencentrum terecht en ze zijn een week lang bezig om met een pincet de vezels van je spijkerbroek uit je brandwonden te halen, dan doe je het de volgende keer echt anders. Nou bleek deze man helemaal geen motorrijbewijs te hebben. Hij zei dat hij in België zijn motorrijbewijs had gehaald en in Nederland een autorijbewijs. Is dat in theorie nou mogelijk of is het gewoon lulkoek? Ik denk dat in theorie mogelijk is dat je in België gewoon je motorrijbewijs haalt. En als je dan weer in Nederland gaat wonen en je gaat dan je autorijbewijs halen, dan kan je dat rijbewijs ook wel krijgen. Maar volgens mij moet je dan je Belgische rijbewijs inleveren en dan komt die motorfiets ook op je Nederlandse rijbewijs te staan. Nou, dat zou gebeurd kunnen zijn. Als hij inderdaad twee rijbewijzen heeft en hij zou het laten zien, dan denk ik dat we nog juridisch nog wat uit te zoeken hadden. Even terug naar de motorkleding. Waar moet je bij aanschaf op letten? Nou, waar je in ieder geval op moet letten is dat die kleding een goede bescherming biedt. En het beste is toch een leren pak. En dat leer moet 1,2 mm dik zijn. En de naden moeten dubbel gestikt zijn, zodat die bij een val niet direct de zaak openscheurt. En je schoenen? Ja, schoenen is ook belangrijk. Deze knaap had sportschoenen aan, dat is niet zo slim. Ik denk dat het beste is om of laarzen te nemen of halfhoge schoenen. Zodat je enkels goed beschermd zijn. Dat is ook, als je een aanrijding krijgt, heb je dan minder kans op botbreuken. Je hebt zelfs schoenen met stalen neuzen. Maar of dat nou weer zo slim is, want ik kan me voorstellen dat je onder bepaalde omstandigheden, als je raar valt, dat een wezen die stalen neus een paar teentjes af kan hakken. En dat lijkt me ook niet helemaal lekker. We gaan naar de regio Drenthe die vandaag intensief controleert tijdens de TT in Assen op de Witterhoofdweg. De TT is een driedaags race-evenement dat tienduizenden bezoekers uit binnen- en buitenland trekt. En dat betekent werk aan de winkel voor de politie Drenthe, want helaas houden veel bestuurders zich niet aan de verkeersregels. Hey, ik zou graag even de rijbewijs en de kentekenpapier inzien van jullie. Hier is de rijbewijs. Heeft je eigen motor? Ja. Heb je er zelf nog wat aan veranderd? Of heb je hem zo gekocht? Ik heb hem zo gekocht. Oké, dus de richtingaanwijzers waren al af aan de zijkant? Ja. Oké, zitten ze in het achterlicht? Ja. Er zit geïntegreerd? Geïntegreerd, ja. Ledlampen zijn er. Ja, oké. Het punt is, eigenlijk mag het niet, hè? De richtingaanwijzers links-rechts, daar moet een bepaalde afstand tussen zitten. Oké. En je hebt het nu geïntegreerd in het achterlicht. Ja. Heb je de ervaring niet dat als jij dat ding aanzet dat het slecht te zien is? Nee, ik zelf zie achter. Je het niet, maar nee. Bij anderen misschien? Nee, heb ik niet ervaring mee. Ik heb hem zo gekocht en dat weet ik verder echt niet. Nee, snap ik. Maar het valt een heel eind weg. Ja. Zeker overdag ook. Als er al veel. Kijk, in donker kun je lampje nog wel eens goed zien knipperen. Maar overdag, het is niet echt parfil natuurlijk, hè? Want hij is rood en dan begint een helftje begint waarschijnlijk te knipperen, geel. Ja, ik zou het daar aanzetten. Ja, zet hem maar eens aan als je wil. Kijk, als je mooie kleintjes erop zou zetten. Ja. Er zit gewoon, even uit mijn hoofd, is het 18 of 12, 12 centimeter volgens mij wat er minimaal tussen moet zitten. Oké. Okay. Ik ga er nou niet al te moeilijk om doen, hoor. Zo is het niet. Dat is goed, ik ben maar blij dat het is je... Zeker voor de mensen voor mij die veilig, achter je rijden. Ja. En zeker als motorrijder wil je gewoon opvallen. Ja. Lijkt mij. Maar dan wel op de juiste manier. Deze motorrijder komt eraf met een waarschuwing en mag zijn reis voortzetten, terwijl agent Niels Hoogma alweer bezig is met een lasercontrole. Tweede busje! Yes, yes. Deze postbezorger wordt aan de kant gezet vanwege zijn hoge snelheid. Goeiedag! Spoedbezorging? Nee, werk, ja. Gewoon even werken. Even goed, hè? Ja, enige deel had je daar maar. Waar je net rijdt, waar je nu rijdt. 60. Wat staat hier op? 90. Een verschil van 30. Ja. Kijk, je hebt heel veel reclame op die bus staan. Ja, klopt. En dan, ik denk voor dat de baas dat niet echt leuk vindt. Nee, als jij met dat ding dan zo rijdt. Nee. Je krijgt er wel een keuring voor. Nee. Zeker met de drukte. Ja, het barst van de motorrijders. En dan ga jij met 30 km per uur te hard ga jij, rijden. Nou, dat is niet echt slim. Ik had graag even het rijbewijs in de handen gehad. Kent ook wel eens, weet ik niet of je erbij hebt. Denk het niet. Een beetje haast. Ja, een beetje haast. Maar dat moet je niet doen hier nu. Het zijn allemaal motoren en bezoekers en onbekenden. Heb je nu één keer... Nee. Nee. Ik had graag even het rijbewijs gezien, meneer. Ja, merci. Beginnen bestuurder. Okay. Hou er rekening mee, hè. Het kost je nu geen punt. Dat is boven de 30. Maar ik gedraag je ook als een beginnend bestuurder. En, ja, ik wil aan de snelle. Ja, ja, maar het is niet anders. 27 taart, ja. Boetebedrag 193 euro. Hoeveel? Ik denk dat je me hoort. Dom, kan ik de hele maand voor werken? Ja. Het is ook een hoop geld.
Ja. Maar misschien dat je van tevoren moet bedenken dan. Ja, gaan we doorgeven. Dat je niet hard moet gaan rijden. Ja. Ja, u heeft helemaal gelijk. Ik leesde jou nog op het moment dat je ons zag staan. Toen ging het gas er al een beetje vanaf. Want over de heuvel heen ging het nog harder. Ja, dat heb ik wel. Dus anders was het misschien nog boven de 30 uitgekomen ook. Dan zit je in de 300 euro, denk ik. Nou, het is wel prijzig. En je hebt gelijk een strafpunt te pakken op je rijbewijs. Ja, die heb ik nou niet. Nee, nu niet. Je krijgt er vanzelf bericht van. Ik ben mijn te werk. Ik geef je een hand. Ja, ja, zodanks. Ja. Fijne dag. Ja, werk ze? Ja. Doet iets rustiger aan, hè? Ja, ik vind de barst van de motorrijders deze dagen. Ja, dus leven en laat leven. En denk om ze. Ja, ja, ja? Dat ga ik doen. Ja, ja, ik zal hem dus wel denken. Hey, werk ze. Ja, dank u wel. Hey, Marja. Deze bestuurder zal nog heel wat pakketjes moeten bezorgen, want de bekeuring bedraagt 193 euro. Straks slaat deze motorrijder op de vlucht voor de politie. Gaat hij er door? Blauw aanzetten. Ja, links rij. Klaar. Lekker bezig, niet? Ja, je mag het allemaal zeggen. Het is allemaal goed. Straks slaat deze motorrijder op de vlucht voor de politie. Gaat hij er door? Blauw aanzetten. Ja, links rij. Klaar. Lekker bezig, niet? Ja, je mag het allemaal zeggen. Het is allemaal goed. De TT is een jaarlijks terugkerend race-spectakel op het circuit van Assen. Het evenement trekt tienduizenden bezoekers uit binnen- en buitenland. En dat betekent werk aan de winkel voor de politie in het algemeen en de regio Drenthe in het bijzonder. Want ondanks de strenge controles zijn er altijd weer mensen die zich niet aan de verkeersregels houden. Vandaar dat de politie Drenthe ook dit jaar weer stevig uitpakt in Assen op de Witterhoofdweg. Op de controleplaats treft de politie een Volvo-bestuurder met een nogal opvallende caravan. We gaan naar de camping, denk ik. Ja, we zijn er bijna hier. De caravan, zijn daar papieren bij? Nee, is gewoon eigen kenteken. Oké, dus hij mag ook niet meer hebben dan 750 kilo? Nee. Oké, en kan ik dat ergens zien? Of staat er niks op? Geen idee. Nee, hè? Ga ik eventjes kijken. Op dit plaatje zou de nodige informatie moeten staan. We zijn even aan het krabben. Dan zijn we er overheen gegaan. Ja, de verf is nog half nat. Dus hij is net geverfd, geloof ik. Net een maandje of zo. Ja, nee, oké. En we zijn even aan het kijken, maar de gewichten die daar al staan, is dat hij in ieder geval 1000 kilo mag hebben. Oké. Dus dan ga je al over die 7500 heen. Hij heeft ook een oploopremmen. Het is geen starre buis. Dus, en dan is hij al boven de 7500 kilo. Want tot 750 kilo moet hij dus gewoon stijf zijn. Okay. Mag je dus geen oploopremmen hebben. Gewoon alleen de opkoppeling gedaan en dan is het klaar. Dus eigenlijk zegt dat al dat hij meer mag hebben dan 750 kilo. Staat ook op het plaatje. Nou ja, toen kocht het te vroeg om zeg maar, het nodig was. Maar dat betekent dus wel dat dingen een eigen kenteken moeten hebben. Okay. En dat heeft hij niet. Nee, dat heeft hij niet. Nee, dus dan had je hem moeten laten keuren. We hebben een maandje geleden hem gekocht en toen hebben we gevraagd. Is het nodig? Zeg maar. De verkoper zal het nooit zeggen. Nee, precies. Blijkbaar niet. Nee. Dus je moet hem laten keuren en dan moet een kenteken voor worden afgegeven. Ja. Op dit moment rij jij zonder kenteken voor dat apparaat. Dat is ook waar je een bekeuring voor krijgt. En dan moet ook zorg ook dat je de boel voor elkaar gaat krijgen. Dat neem aan dat je hem nog vaker gaat gebruiken voor leuke dingetjes. Ja, twee keer in het jaar. Denk ik. Ja, nou ja, goed. Kijk maar. De andere keer, dat wordt voor? Zwarte cross. De zwarte cross, ja. Okay. Jammer van de bekeuringen. Ja, voor dit soort dagen ook. Joh. Er rijdt zoveel spullen op de weg. Daar zijn wij ook simpel in. We moeten gewoon voor elkaar zijn. Ik geef je rood gelijk. Desondanks wens ik jullie heel veel plezier hier. Geniet ervan. Ja, zorg dat de boel voor elkaar gaat. Ja, gaan we doen. Ja? Oké. Okay. Hey, kan. Hoi. De heren mogen hun weg vervolgen, maar de zaak wordt wel voorgelegd aan de officier van justitie. En wat gaan we nu in hemelsnaam weer beleven? Goedemiddag. Ja. Heren, namens Hoogma Handhaving Drenthe. Ja, jullie komen zo mooi aanrijden. Ik denk, zullen we even kijken wat we hier nou weer hebben? Ja, het ziet er gewoon keurig uit. Hey, heb jij toevallig rijbewijs bij en kenteken van de auto? Bij mijn rijbewijs wel. Zeker. Promoot je het gebeuren? Of, ja, dat dacht ik al inderdaad. Ja, ik vervolgens niet. Ik ken het wel. Ik ken het wel. Oké. Jullie gaan alleen langs de campings vandaag rijden voor promotiedoeleinden? Ja, we hebben net een rondje door de stad gedaan en nu even langs de camping gedaan. Kijk of het leuk, ik weet niet hoe druk het is. Volgens mij stroomt de baan net leeg, maar... Ik wil zeggen, maar de meeste op de baan is nou niet zoveel meer te beleven volgens mij. Dus het loopt aardig leeg. Ja. Maar verder, hij ziet er verder goed uit. Ik niks van zeggen.
Deze heren hebben hun zaakjes goed voor elkaar en mogen weer verder met hun promotieactiviteiten. Coast TT in Assen is een jaarlijks terugkerend evenement en de verkeershandhavingsteams hebben hun handen daar vol aan. Welke problemen doen zich met name voor? Nou, op de eerste plaats hebben we natuurlijk een hele grote verkeersstroom. Hè. Er komen heel veel mensen kijken. Dus je hebt veel verkeer, dan moeten goede banen geleid worden. En daarnaast zijn natuurlijk toch altijd weer mensen die de wet overtreden, die of te hard rijden, gevaarlijk inhalen, met alcohol achter stuur zitten. Dus daar wordt ook streng op gelet. Dan zagen we net dat regio Drenthe een controle hield in de buurt van het circuit. Zijn die locaties nou lukraak gekozen of zit er een bepaalde gedachte achter? Nou kijk, de politie Drenthe heeft natuurlijk al jarenlang ervaring met TT. Ze weten waar ongevallen gebeuren, ze weten waar de excessen zijn. Dus ze controleren ook speciaal op die plaatsen waaruit het verleden bleek dat dat echt nodig was. Maar nou zijn er bij die controles ook andere regio's betrokken. Hè? Zeeland, Haaglanden, Noordwest 3. Waarom is dat? Ja, je kan natuurlijk de TT zo langzamerhand wel beschouwen als een landelijk evenement. Mensen komen vanuit alle provincies naar Assen toe. Ze komen zelfs vanuit het buitenland via de andere provincies naar Assen toe. Vandaar dat ook andere regiokorpsen zich met deze zaak bemoeien. En eigenlijk de politie Drenthe ook helpen. En het werkt eigenlijk al als één nationaal politiekorps op dat moment. Daar heb ik begrepen dat de politie ook buitenlandse bezoekers wijst op mogelijke risico's. Waarom is dat? Nou, kijk, we zien elk jaar weer dat naar de TT komen Duitsers, Belgen, Fransen. En die komen allemaal naar Assen toe. Dus de politie die vertelt ze alvast van tevoren via motorbladen, websites, internetfora, wat eventuele problemen kunnen zijn. Maar ook dat er streng gecontroleerd wordt. En dat degenen die zich misdragen echt aan de beurt komen. Eerder in ons programma zag u hoe de politie Drenthe intensief controleert in de buurt van het TT-circuit in Assen. Tijdens het jaarlijkse race-spectakel doet de lokale middenstand goede zaken. En hetzelfde geldt voor taxibedrijven die de vele bezoekers van hot naar her vervoeren. En uiteraard ontsnappen ook deze chauffeurs niet aan de aandacht van de politie, zoals ze zien in Assen op de Witterhoofdweg. Aan de rand van het circuit wordt deze taxichauffeur staande gehouden. Dag chauffeur! Hey, goedenavond, namens Hoogma Handhaving Drenthe. Ik had graag papieren gecontroleerd. Chauffeurspas, de andere kenteken, rijbewijs. Druk? Ja, ik ben hier net. Oh, oké. Okay. Ja. Waar de chauffeurspas? De chauffeurspas heb ik aangevraagd. Oh, die heb je nog niet? Nee. Ik ben ook pas sinds een week. Ja? Mag ik de rittenstaat aan werk? Mag ik ook even zien dan? Ja hoor. Tering, die collega die zit nou in de bedrijfskantine. Ja, dank. En de werkmap? Waar je de diensttijden in bijhoudt, zeg maar? Ja, ik ben hier net begonnen, zeg maar. Ja, maar dat zal... Daar staat rit, kilometers kun je dat zien, toch? Nee, jij boort van Jan Baas, alleen die zul je... Ben je nog in proef? Ja. Ja, dat dacht ik al. Jij moet zo'n werkmap krijgen, zo'n blokje waarin jij jouw rusttijden met het lijntje doortrekt. Je werktijden. En dan kan ik zien hoe laat je begonnen bent, wanneer je pauzes hebt gehad. Ja. Dat soort dingetjes. Okay. Maar dat kost een paar honderd euro volgens mij, zo'n dingetje, om dat aan jou te verstrekken. Maar als jij je chauffeurspas hebt behaald, die theorie, dan heb je dat ook geleerd. Dan weet je dat je met een stoeltje, dat is jouw rusttijd. En met dat stuurtje, dat het je werktijd is. En dat soort dingen. Boeken net binnengekregen, zeg maar. Ja, oké. Dus je bent er nog mee bezig? Ja. Ah, oké. Dus je mag even een chauffeur. Ik heb een maand tijd om het te halen. Ja, maar dan zul je wel alles voor elkaar moeten hebben. Dus je hebt geen geldige chauffeurspas. En je hebt ook geen werkmap gekregen van je baas. Dat moet wel. Daar krijg je verbaal voor. En het is vandaag niet meer rijden voor jou. Okay. Boetebedrag kan ik daar niet voor noemen. Nu is het voor jou eindrit. Ja. De tour richting het bedrijf. Ja. En eerst zorgen dat de boel allemaal voor elkaar is en dat jij je papieren hebt. Oké. Okay. Dan kijk. Deze chauffeur moet de boeken er nog maar eens op naslaan, want van de regels heeft hij weinig kaas gegeten. En hetzelfde geldt voor deze fietser. Je had het tempo er mooi in, zag ik al op de lezingen. Ja? Hij deed het goed. Okay. Maar er is daar een verplicht rondfietspad. Oké. Okay. En u rijdt over de rijbaan. Ja, dat klopt. Ik snap wel dat het mooi asfalt is, maar daar heeft het alleen een ander kleurtje, want het is nog steeds asfalt. Ja, het was ook een beetje nat daar. Dus je wist het eigenlijk wel? Ik wist eigenlijk niet meer. Ja, oké. Okay. Doe het gewoon niet. Het is een stervensdruk met al die auto's en taxis en motoren hier nu op de weg. Ja, dat is niet fijn. Als je ziet hoe ze ook langs je heen rijden daar in die bocht. Nee, dat is waar. Doe het gewoon niet. Want ze gaan je ook voorbij, zeker als je mooi rechts rijdt, rijden ze je ook voorbij terwijl er het tegemoetkomend verkeer aankomt. En dan zit je met z'n drieën naast elkaar. Nou, er is er maar één de zwakste. En dan leg je het af. Kunnen we dat afspreken? Ja, is goed. Nou, klaar. Fijne avond en veel plezier. Dank je wel. En
pak daar even, je kunt hier even oversteken en daar het fietspad op. Is goed, gaan we doen. Ja, oké. Okay. Hi. En net nu we dachten alles te hebben gehad, komen we dit bijzondere voertuig tegen. Hey, goeie s'avonds. Hey. Mooi ding, man. Ja, wat zijn die in de bier, jongens. Mooi weer erbij. Deze trike blijkt als taxi te fungeren. Is dat goed? Echt okay. Ja. Serieus? Ja, ja. Echt waar? Passen jullie helemaal in, hè? Blikjes Heineken lekker in de hand. Ja, dat mag toch niet? Nee, je zit er hartstikke mooi, hoor. Ja. Een machtig mooi apparaat. Als ze een rules. Een mooie kopie. Ja, dat is goed. Is dat genoeg? Ja, drie wielen. Als jouw chef jou aan het eind van de maand uitbetaalt in gekopieerde bank, of in checks of geld. Ik ben geld, eigen baas. Eigen baas, dus zou ik dat doen, dan moet ik zelf weten. Nee, oké. Okay. Nee, perfect, joh. Nee, maar ja, het is niet genoeg natuurlijk. Hè? Ja. Eerlijk is eerlijk. Nee. Wel origineel lijken. Ik ga, oh, de dus, is niet genoeg? Nee, natuurlijk niet. Nou, nee, ik heb de origineel heb ik nooit bij me. Ik heb gewoon gescand, geplastificeerd. Ik snap het wel. Ik word wel vaker aangehouden. Nee. 6 keer, 7 keer per dag ongeveer de laatste tijd. Ja, meen je, hè? Ja, dus ik heb dat nog niet over gehoord, man. Nee, snap ik. Maar ik moet niet zeggen, want het is genoeg. Nee, eigenlijk nou, ja, bijna. Dat snap ik. Heb je chauffeurspas? Of, voor de... Heb ik allemaal niet nodig, jongens. Nee, ik zou je dat uitleggen. Dan? Het taxiwet, wet personenvervoer, bestaat uit 4 wielen. Ja. Wij hebben er 3. Ja. Verkeers- en waterstaat is mee bezig. Ja. Het duurt 4 jaar voordat er een wetwijziging komt. Oh, tot die tijd kunnen we rijden. Perfect. Dus je kunt het allemaal even noteren, dan vraag het even naar. Geloof ik. Nee, geloof ik. Want ik weet inderdaad met de auto's. Alleen, het is ook de eerste keer dat ik zo'n ding krijg. We zijn ook de eerste ter wereld die dit doen. Ja? Ja. Ja, nee, dat is gewoon... Groningen en Zwolle. Ja, dat is hartstikke leuk. Taxi. Jongens, de meter heb ik stilgezet, hoor. Gaat hij niet op afstand? Of gaat hij op tijd? En wat moeten we nou dan? Loopt? Vastpres. Ah, oh, ja. Slak bij. Dan weer retour. Dan wil mijn collega gaan naar een blaastestje. En als dat voor elkaar is, dan kun je weg weer vervolgen. Nou, laten we dat maar niet doen. Nou, dat kan het apparaat niet aan, denk ik. Maar mag je achterin drinken? Ja, wel. Ja. Zolang jullie de blikjes straks niet overboord gooien. Nee, oké. Maar verder is alles goed of niet? Verder is alles hartstikke goed. Ja, ja hoor, alles is in orde. Dus zolang de biertjes binnenboord blijven, mag jullie chauffeur zijn weg vervolgen. Kennelijk doen de taxibedrijven vandaag goede zaken, want hier hebben we de volgende. Hey, ik wil het goed doen aan de Happy Powers, man. Hey. Waar gaat de Red heen? Het centrum zeker? Ja. Lekker feesten? Als hij blond was, dan had Joda het niet aangehouden. Nee, hè? Nee. Zou je denken? Doen? We willen niet weten hoeveel taxis we aan de kant gezet hebben vanavond. Ja? En er zaten ook blonden tussen. Zat er blonden tussen? Ja, ongelooflijk. Hey, ik wens jullie heel veel plezier. Geniet ervan, hè? Oké, doei. Ja hoor, gooi maar voor. Hé, hey, blik erbij. Hé, hoi. Hé, wat is de groente doen? Abie? Eén ding is zeker, het is maar goed dat deze heren niet zelf aan het verkeer deelnemen. Koos, we zagen net dat taxichauffeurs tijdens de TT in Assen hele goede zaken doen. Maar er was er 1 taxichauffeur die kennelijk helemaal niet meer mocht rijden. Wat was er aan de hand? Nou, er was een taxichauffeur die had geen taxipas. En elke taxichauffeur die moet een taxipas hebben. Daar moet je ook een examen voor doen, een opleiding voor hebben gevolgd. Er is 1 uitzondering en dat is de zogenaamde tijdelijke taxipas. En die krijg je als je in een leerwerktraject zit. Maar ook deze man had geen tijdelijke pas. Nou was er bij deze chauffeur wel meer aan de hand, want hij had ook zijn werkmap niet bijgehouden. Wat is dat precies? Nou, een taxichauffeur die moet dus een taxipas hebben. Die moet een rittenstaat bijhouden. En die moet ook een werkmap hebben. En in die werkmap worden de rij- en rusttijden worden genoteerd. En daar kan op gecontroleerd worden door de inspectie van verkeer en waterstaat. Maar ik dacht dat die rij- en rusttijdenwet eigenlijk alleen maar gold voor vrachtwagenchauffeurs. Dus kennelijk ook voor taxis. Nee, ook een taxichauffeur die moet zich houden aan de rij- en rusttijden. Die moet dus regelmatig rust nemen. En je wil natuurlijk niet hebben dat als je achter in een taxi zit, dat die taxichauffeur ineens plop in slaap valt terwijl die achter het stuur zit. Als taxichauffeurs hun administratie niet op orde hebben, kunnen ze rekenen op hele hoge boetes. Waarom is dat? Ja, dit soort boetes die komen voort uit de wet personenvervoer. En de wet personenvervoer valt weer onder de wet economische delicten. En waarom is dat? Omdat het binnen een onderneming gebeurt. En als je zeg maar, als ondernemer kan sjoemelen met de zaken zonder dat daar een bepaalde straf op staat, dan krijg je ook een oneerlijke concurrentie ten opzichte van andere bedrijven.
Even terug naar die controle van daarnet. Daar zagen we ook een driewielige taxi. Wat is dat? Nou, een driewielige taxi die valt helemaal buiten de wet. Dat had deze man eigenlijk wel goed gezien. Hè. Het was een soort traak waar twee mensen achterop zaten. Een bordje taxivervoer erop. En rijden maar. En ja, het blijkt dat de wet dus alleen maar heeft over voertuigen met gesloten carrosserie en zoveel portieren. En dit voertuig valt er gewoon niet onder. Dus hij hoeft niet aan de verplichting van de wet te voldoen. En ik heb in Den Haag geïnformeerd. Maar op dit moment ligt er ook geen voorstel om de wet te veranderen, zodat dit soort voertuigen er wel onder gaan vallen. We gaan terug naar de TT, waar inmiddels ook de videowagen is ingezet bij Drachten op de N31. Surveillante Niels en Fred zien hoe de bestuurder van een Yamaha R1 met hoge snelheid invoegt, direct een baantje doorstoot en er als een speer vandoor gaat. Mag hier 100. Fred heeft een trajectmeting gestart en die pakt fors hoger uit dan de maximaal toegestaande snelheid. Tik hem af, hè. Tik af. En hij... 176. En je mag geen 100. De Yamaha-rijder krijgt een volgteken en lijkt daar in eerste instantie ook gehoor aan te geven. Maar dan gebeurt er dit. Gaat hij vlot? Jazeker, deze motorrijder kiest het hazenpad. Zet de pit maar op het dak als je wil. Ja. Schakelen naar Friesland. Hij gaat daar nog. Ja. Om uit handen van de politie te blijven, neemt de motorrijder met hoge snelheid deze afslag. Ja, kom maar. Blauw aanzetten. Ja, linksvrij, kom maar. Opnieuw gooit de bestuurder het gas erop, maar hij wordt gehinderd door het overige verkeer. De surveillanten winnen ondertussen terrein en zijn vastbesloten om deze kamikazepiloot niet te laten ontsnappen. Maar probeer deze dwaas maar eens bij te houden. Hij gaat waarschijnlijk af, ja. De motorrijder realiseert zich dat vluchten zinloos is en onherroepelijk tot ongelukken zal leiden. Hij gooit de handdoek in de ring. Je lekker bezig, niet? Ja, je mag het allemaal zeggen. Het is allemaal goed. Ja. Fout. Maar ik wil niet op tv. Ja. Ik denk niet dat u even wat te willen heeft op dit moment, meneer. Nee, jullie mogen filmen, maar ik wil niet te Ik denk dat u gewoon eerst maar even het rijwijs, het kentekenwijs moet pakken. Oh, jongens. Gaat het mee? Ja, ik ben goed. Ja, maar is dat alleen maar te trillen. Logisch. Nee, maar niet voor het rijden, maar voor jullie. Want ik ben de beste jongen. Net mijn rijwijs terug. Ja. Ja, goed. Die ben je nou weer kwijt. En toen zei je collega's van, je moet niet stoppen voor de politie. Oh, dat zijn anderen. En toen dacht ik van, fuck, waarom doe ik dat dan ook? Ik kon niks te verliezen. Nou, maar dunkt. Ja, dat is toch hier. Nou ja, wat dacht je van jouw leven? Ja, dat al die verhalen ken ik. Oh, oké. Okay. Heb je nog een kentekenbewijs ook? Nee, niet waar. Motor is van jezelf? Ja. Oké. Okay. Nou, kan je vast vertellen dat je rijbewijs is ingevorderd en de motor in beslag genomen wordt? Weet ik allemaal. Ja, dit is de tweede dag dat ik rijd op deze motor. Op straat. Ja, je had al een schuivertje gemaakt op het circuit, zeker? Nou, ik rij eigenlijk alleen maar op het circuit. Ik straf het niet meer aan om deze reden. Ja, ik ga even Friesland bellen, dat we hier staan, dat ding weggesleept gaat worden. Ja. Nou, ik heb wel gehaald worden. Ik heb wel mensen die hier mee willen komen. Nee, maar de motor gaan wij meenemen. Oh, sorry. Die is ook in beslag genomen. Die is in beslag genomen. En dit zijn de beelden. Kijk, we hebben hier een gegeven moment, dat was zeg maar de eerste meting, daarvoor wilden we je aan de kant zetten. Voor deze meting. Dat is oprit zeker. Dat was daarna. Nee, daar kwam je erop. Wij zaten daar vlak achter. En toen zagen jullie achter me. Ik denk, hé, die jongens die gaan hard. Dus ik ga maar aan de kant. Toen gingen jullie me voorbij. Toen ging ik weer achteraan. Ja, maar goed, dat was zeg maar gewoon één procesverbaal geworden voor deze snelheid. Ja, je mag de 100. Nou ja, dus blijf 70 over. Dan gaat er een wettelijke correctie af. Dat is in ieder geval het procesverbaal. Daarna hebben we geen trajectmeting meer gedaan. We hebben wel een gegeven moment snelheden van om maar bij de 200. Dat zie ik zo nog wel van waar je nog op uitloopt. Ik zal even kijken wat we daarmee wordt moeten. Wordt het ook meegenomen? Nou, het wordt meegenomen in het geheel. Want wij maken een procesverbaal op voor het feit dat je de verkeersveiligheid in gevaar brengt. Kijk, we geven je een stopteken. Nou, daar verdoe je niet aan en dan ga je even door. Ik snap het. En toen zat ik dus te denken van, hey, wat zou ik nou doen? Rijbewijs ben ik toch kwijt dan. Uh-huh. Dus toen heb ik gewoon een beslissing gemaakt van, kijk, ik zo recht naar rijden. Ja. Nou goed, wat vind je er zelf van zo'n beslissing? Gewoon achteraf gezien? Ik vind niks. Ik vind er niet zoveel mee. Nou, achteraf is het makkelijk praten. Hè. Dan kun je zeggen van, ik ga die 179 kilometer pakken. Maar dan was ik me sowieso weer kwijt geweest. Mm-hmm. Dus dat had niks uitgemaakt. En voor het gevaar ben ik het wel met je eens. Natuurlijk, mensen schrikken en grappen weer. Dat is het punt. Zie je die auto remmen? De achterlichten, ja, ze remmen altijd als je zit. Ja, je ging er tussendoor. Hoppa, dan komt hij weer.
Kijk, en dan krijg je hier een punt. Dacht ik wel. Hè? Nou, maakt het niet uit. Ja. Links voor zitten, rechts afslaan. Kijk, hun hebben groen, hè? Dit is dan nog rood. Dus die schrok zich ook al een ongeluk. Ja, op die groen ging ik er doorheen. Wij moesten ook nog mee. Ja. Maar had je hier nog heen willen gaan? Links, maar jullie zaten me veel te dicht op de hielen. Dus ik denk, laat maar. Ja. Want ik had jullie wel in, ik zag jullie steeds wel. Dus ik had hier zoiets van, laat maar. Ja. Goed, dat is het. Of je de motor terugkrijgt en wanneer je de motor terugkrijgt. Als je hem niet terugkrijgt, wat doen ze dan? Hij zou verbeurd verklaard kunnen worden, zeg maar. Als bijkomende straf, dat weet ik niet. Ik weet niet wat, hoe justitie hiermee omgaat. Oh, zo. Nee, maar ja, doe er nou ook wat mee, hè? Hij gaat weg. Oké. Okay, nou, ja, dat is de laatste keer. Maar het is een druppel. Ja. Hè? Ja. En hij was al besloten weg te gaan, dus hij weet het ook. Ja. Maar dit is wel weer even een druppel. Ja, zo gaat het dan. Ja. Dit is inderdaad de spreekwoordelijke druppel die de emmer doet overlopen. Het rijbewijs van de man is ingevorderd wegens het veroorzaken van gevaar en hinder, en de motorfiets wordt in beslag genomen. De officier van justitie legt achteraf een boete op van €1.350 en 4 maanden ontzegging van de rijbevoegdheid.